Proef op de Westerschelde met schepen die helemaal zelfstandig kunnen varen en op afstand bediend worden. Dus je kan alles loslaten? We kunnen alles loslaten, we kunnen achterover zitten en we kunnen genieten. En verder in deze Zeeland nu. Ongeluk zorgt voor urenlange vertraging en 1,5 miljoen voor Zeeuwse scholen. Goedenavond. Er waren al op afstand bestuurbare auto's en vrachtauto's. Maar nu zijn er ook op afstand bestuurbare schepen. Op de Westerschelde wordt er nu een proef mee gedaan. Het gaat om binnenvaartschepen met geavanceerde navigatiesystemen aan boord, waardoor het schip vanaf de wal kan worden bestuurd. Dit schip met een grote lading grond aan boord is net vertrokken uit Antwerpen. De kapitein draagt op dit moment de hele bediening van het schip over. En de piloot staat uit. Ik kan hem overnemen, oké, ja. Ik heb controle. Dus je kan alles loslaten? We kunnen alles loslaten, we kunnen achterover zitten en we kunnen genieten. Oké, I hear sounds. Perfect. Vanuit de controleruimte in Antwerpen worden al deze binnenvaartschepen op afstand bestuurd. Op de Westerschelde en de wijde omgeving. Die schippers zitten hier aan de wal, die eerder op schepen gevaren zijn en die doen het nu van de wal. Westerschelde, Oosterschelde, de Rijn op. Dan nog Aberkenal zelf. Dus we zitten eigenlijk een beetje overal. Dat kan echt, de ene dag kan je op 3 verschillende plaatsen aan het varen zijn geweest. Wat vind je van al die nieuwe ontwikkelingen? Top. Top. Ja. Het is ongelooflijk wat een mens kan maken en hoe ver we eigenlijk staan in de technologie wereldwijd. Dat is ongelooflijk. Is het allemaal veilig? Het is zeker veilig. En als het echt niet goed gaat en er moet worden ingegrepen, dan hebben we hier een noodstop zitten. En als ik die noodstop indruk, dan heb ik binnen 2 seconden heb ik dus het schip terug in mijn controle. Dus zo veilig is het. 2 seconden die je moet overbruggen. Waarom dan dit systeem als je toch iemand aan boord hebt? Nee, ja, die vraag is wie zit in de stoel. En die mogelijkheid die wij hebben is gewoon dat niet de schipper aan boord in de stoel moet zitten, maar die stuurman. En die schipper aan boord die kan dan rust pakken terwijl de schipper hier aan de wal het schip stuurt. En het voordeel hiervan is, als je dus langer moet varen als dat je wettelijk mag, kun je dus laten overnemen en kunnen we die persoon in het vaartijdenboek zetten, waardoor het schip door kan gaan en geen vertraging oploopt. En dat bespaart heel veel geld. Dat bespaart zeker veel geld, zeker weten. De goederen die komen sneller aan op de bestemming, omdat we gewoon door kunnen gaan. De operators op afstand zijn dus zelf ook kapiteins met veel ervaring. Maar ook voor hen was deze onbekende en gloednieuwe functie wennen. Ik was ook eerst kritisch. Maar eens dat je dat begint te doen en begint te varen, dan pas merk je hoe goed dat het eigenlijk gaat. De meeste mensen zeggen je verliest de feeling met het schip. Maar je merkt dat je van afstand vaart, dat je toch meer feeling hebt dan je denkt in het begin. En zo zijn deze nieuwe systemen ook een oplossing voor het grote personeelstekort in de binnenvaart. Met minder mankracht kan er meer worden gevaren. Dat is de grootste uitdaging in de binnenvaart op dit moment. Gewoon schippers te krijgen die schepen in de vaart houden. Urenlange files vandaag voor de Westerschelde-tunnel in de richting van Terneuzen. Halverwege de ochtend was er een eenzijdig ongeluk in de tunnel met een bedrijfsbusje met een aanhanger. En om die te kunnen bergen is de tunnelbuis in de richting van Terneuzen tot 1 uur vanmiddag helemaal dicht geweest. 2 mannen die vorig jaar maart een vrouw zouden hebben verkracht in haar woning in Middelburg, moeten allebei 4 jaar de cel in als het aan het Openbaar Ministerie ligt. De mannen gingen in maart 2023 naar de woning van de vrouw, een bekende van hen, en zouden haar daar hebben verkracht. Volgens de mannen was het seksueel contact met wederzijdse toestemming. Praten over de watersnoodramp, dat deden ze vanochtend op basisschool De Klimop in Drijschor. Vanwege de presentatie van een lesbrief over het onderwerp kwam een overlevende van de ramp vertellen over zijn belevenissen toen. Zodat ook de nieuwe generatie Zeeuwen deze gebeurtenissen nooit vergeet. Op 1 februari 1953 werd de toen 15-jarige Daan Fontijne uit Drijschor wakker met klotsend zeewater in de woonkamer.
Ruim 70 jaar later vertelt hij kinderen van de basisschool in het dorp over de gevaren van het water, zodat de lesbrief nog meer gaat leven. Nu kun je het goed vertellen, maar toen viel er echt wel wat tranen. Dan denk je overleeft dit nooit. Wij dachten van ja, of je verdrinkt of je wordt doodgedrukt tussen de balken. En je kan je niet voorstellen wat dat is. En wat was het specifieke moment in dat verhaal wat het meest is bijgebleven bij jou? Dat het water echt helemaal het huis boven kwam, treden voor treden. En dat 20 centimeter water op zolder stond waar ze zaten en dat het huis half instortte. Ben je nu ook een beetje bang geworden door die verhalen dat het water straks ook hier over de dijken komt? Nee, echt totaal niet. Want we hebben gewoon goede dijken. We hebben eigenlijk gewoon heel veel goede hulpmiddelen om het water te bestrijden. Dus ik ben eigenlijk niet zo bang. Daan Schalk stopt eind van het jaar als directeur van het Zeeuws-Gentse havenbedrijf Noord Seaport. De havens van Zeeland en Gent zijn sinds 2018 samengevoegd en kwamen daardoor in de Europese haventop 10. Schalk werd directeur van Noord Seaport omdat hij eerst jaren directeur was van de haven in Gent. Hij zegt vanwege persoonlijke redenen te stoppen. Miss Montreal, de Snollebollekes, Emma Heesters, Frans Bauer en ook Jan Smit staan op het podium van Grieps volgend jaar. Ook de Dirty Daddies, Outsiders, Ferocious Dog en de Rammstein coverband Southside komen. De organisatie zegt nog 1 grote naam achter te houden. In totaal komen er bijna 50 bands en Grieps is dan zaterdag 3 mei. Het Rijk trekt 1,5 miljoen euro uit voor Zeeuwse scholen die meer willen inzetten op beter en op meer lezen. Scholen waar veel leerlingen moeite hebben met lezen en schrijven kunnen dan gaan samenwerken met de bibliotheek of de bestaande samenwerking versterken. Op basisschool De Horizon in Rilland zijn ze al een tijdje bezig met leesbevordering. Leesconsulent Mirjam van Bibliotheek Oosterschelde komt iedere week een half uurtje langs in alle klassen om daaraan te werken. Goedemiddag! Als we tegenwoordig in de media meekrijgen hoe het staat met het leesplezier en de leesvaardigheid onder jongeren, zijn de berichten helaas niet zo heel erg positief. Wij zijn ervan uit de bibliotheek echt van overtuigd dat het begint met motivatie en heel veel plezier om te lezen. Zodat ze graag gaan lezen en zodat die leesvaardigheid dus ook veel beter kan gaan worden. Voorlezen, vertellen over nieuwe boeken of tekeningen maken over een spannend verhaal. Het kan allemaal helpen. En Vinnie, die valt bijna voorover. Hij zwaait met zijn armen en ik kan nog net blijven staan. Op deze manier komen kinderen op een hele laagdrempelige manier met een prachtig aanbod aan boeken in aanraking. Omdat niet alle kinderen van huis uit direct dagelijks voorgelezen worden. Dus we vinden het enorm belangrijk dat ze door te lezen kennis vergaren en daarmee eigenlijk de wereld beter gaan begrijpen. Want zo kunnen ze ook meer handen en voeten gaan geven aan dat stukje taal wat ze nodig hebben om te kunnen spelen, maar ook om straks later in de wereld zichzelf te redden. Sommige leerlingen van biepjuf Mirjam hebben het plezier en de waarde van het lezen al ontdekt. Ja, je hebt spannende verhalen en je kan er ook eigenlijk zelf een verhaal van verzinnen. Dat je woordenschat wordt beter. Dunne boekjes, die vind ik niet zo leuk. Die vind ik stom. Omdat die zijn al in 1 dag leeg. Sommige scholen, zoals De Horizon hier in Rilland, werken al jarenlang samen met de bibliotheek. Maar dankzij die extra geldpot van het Rijk kunnen ook nieuwe scholen beginnen met zo'n samenwerking. Meer dan 100 nieuwe locaties gaan met die samenwerking beginnen, van kinderopvanglocaties tot aan mbo-scholen. Het extra geld dat de Horizon nu krijgt wordt gebruikt voor het uitbreiden van de bibliotheek, het aanschaffen van boeken in andere talen voor nieuwkomers en extra begeleiding van de leesconsulent. De subsidie is voor 3 jaar. Daarna moeten de scholen het zelf kunnen. Dan hoop ik dat ik dus de leerkrachten en de scholen zoveel handvaart heb kunnen meegeven. Dat ze ook na die 3 jaar daarmee bezig kunnen blijven. Dat ik nu de leerkrachten goed kan scholen. Dat zij over 3 jaar ook nog weten van, oh ja, dit is wat we er allemaal mee kunnen. En dan is dat dus blijvend, dat effect. In totaal maken bijna 300 onderwijslocaties nu gebruik van de subsidie.
De wolken en de zon die hielden vandaag een beetje een wedstrijdje met elkaar wie het zou winnen. Het was nog wel zacht voor de tijd van het jaar met temperaturen rond de 17 graden. En het komend weekend is best aardig. Morgen bewolkt maar wel droog. Zondag kans op een klein buitje en dan maandag weer iets meer regen. Ja, en wat doe je als je vaststaat bij de dichte Westerschelde-tunnel? Je winkelt wat online of je doet een dansje. Nou ja, als ik me verveel, dan kan ik altijd nog een beetje gaan dansen. En meer beelden uit de file op onze site, onze app en ook onze socials. Tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen, dan meteen ook het weekoverzicht erbij. En ik wens u alvast een fijn weekend.